We zijn hier in Assen bij onze bouwstal aan de Gladbeckerstrasse. Hier zijn we een paar jaar schon aan het bouwen. Hier werd het afwassen van de Emscher rausgeholt, door een bekken geleid en van een bekken uit gedrosseld richting kleerwerk gevuurd. Om dit alles te bouwen hebben we kans hinten een nieuw verenigingsbouwwerk gebouwd. In het verenigingsbouwwerk komen die nieuwe roren samen. Vandaar werd het met een 2200 betonkanaal in het bekken hinter mij geleid. En van daaruit werd het gedrosseld afgevuurd. Wanneer er zo veel water komt, stijgt het in bekken aan als bufferzone en werd het nachher gedrosseld afgevuurd. Dat bekken is wederin automatisch gesteuerd met spoelklappen, alles meer om het nachher ook weer te reinigen. Om dat afwasser hier te bekomen, liep in het moment nog een leiding in die Emscher. Die werd getrend. Want de nieuwe leiding om het hier te bekomen, liep over die brücke, die gelijktijdig als voetgangerbrücke, radfahrerbrücke benutzt werd. Die aansluis werd nog ervolgen dit jaar. Die aansluis van de andere zijde van het Rijn-Herne-kanaal is schon ervolgd. En die is schon aangesloten en dat functioneert schon alles. Maar daar liet een duiker onder het Rijn-Herne-kanaal door. We zijn in de afrondende fase onze bouwstellen. Dat heißt, we zijn jetzt nog dran met het vlaster außenrum, beleuchtingsmasten, een stroomverzorging liggen nog die kabel. Die kabel liegt ook over die brücke zum ROJ-gelände aan de andere zijde. Trafostation werd nog gebouwd. En die laatste machinetechnische teilen werden nog ingebouwd. En dan hoffen we dat we in een paar maanden hier compleet fertig zijn en het ding compleet functioneert. Wat we hier erreichen is dat het smutswasser, wat eigenlijk bisher immer in die Emscher geleid worden is, jetzt gedrosseld over een schacht die we daar gebouwd hebben van 14 meter tief, richting kleerwerk heet, waar alles sauber gemaakt werd, damit die omweld schönend wordt. Weiterin hebben we hier ook een bloemenwiese en alles meer ingezet, damit dat natuurlijk rüberkomt. Ook die oudste zijde van bouwwerk, waar betonbouw jetzt nog is alles bekleidet met natuursteen, damit het niet auffällt dat er een compleet bekken van beton ligt, maar dat het een beetje in het gelände niet opgenomen worden is.